Dank. Super. Peter van den Berg hebben al de Limburg gezag, de parallel tussen 1983 en 2013. Weer de economie ligt weer op zijn volk, net wie toen. Toen kon dit nummerke solliciteren hoe en binnen een jaar wordt de crisis over. We gaan het experiment nog één keer herhalen. We spelen hem nog een keer en ding is 1983. Wie oud wordt ze toen? Ja, wie oud wordt het is? De kerel. Dat is inderdaad wie horen toen alleen geboren. Terug in 1983, toen sollicitatiebrieven niet via Word uit de printer gekotst komen met toen die nog geschreven wordt met een Bic of met een Pelicano. 83. Perspectieven voor de toekomst, weer 0,0. Al op zijn hoppels weten een universitaire boot. Apostoloïs, afweg, het school. Er komt een New York, waarschijnlijk bij de roze los. Solliciteren, solliciteren. Op zijn aangeschreven, op zijn aangeschreven. Op zijn aangeschreven, dat schiet maar op. Toen de boer op die toen ik zijn dit gezet of dat het nooit is aangezien. Dat lukt die sterk, die scherps, rest van de taak. Al voelt zich wat goed, als ik er dan vandaag moet. Solliciteren, solliciteren. Langzaam aangeschreven, langzaam aangeschreven. Langzaam aangeschreven, misschien wel een. Juntos por subir, de social ambiente, de zones de kerels, de wereld en leven. Ja, wij hebben ze hier af en toe. En ook die goed van dat je controleert. Solliciteren, solliciteren. Langzaam aangeschreven, langzaam aangeschreven. Langzaam aangeschreven. Begin ze pas te leren. Doe ik ze volk, is dit door de schat te leren. De meest op fluttenkant, en zo aanmatent. Of kijken naar die oude, wat de Jansen pakken. Solliciteren, solliciteren. Langzaam aangeschreven, langzaam aangeschreven. Langzaam aangeschreven, langzaam aangeschreven. Langzaam aangeschreven. En wat nu frappant is dat je dat nummer nog kent, hè? Ze zijn er zo al jaren aan het wijsmaken dat soepen dat er slecht is voor de hersenen, hè? Maar nu blijkt de meeste, ja, dat kunt water. Het blijkt toch, dat nummer is al 30 jaar oud, de meeste van u hebben in al die jaren gezopen, maar de kijker kent het nummer nog. Dus het is een grote leugen, soepen heel tegen actief. Ja! Arnold Heertje is een van de toonaangevende economen in Nederland. En al meer dan 15 jaar